Dit is Flo en Flo heeft echt een droombaan, want jij bedenkt voor je werk spelletjes. Zeker. Zullen wij een spelletje spelen? Ja, absoluut. Jij mag beginnen. Als je een dobbelsteen gooit, je poppetje verzet en een diamantje tegenkomt, dan mag je een kaart pakken. 3. 1, 2, 3. Hoppa. Diamantje voor je doek. Zee. Hoe bedenk je een bordspel? Je kunt bijvoorbeeld beginnen met, ik heb hier een bakje met blokjes of met diamantjes. En dan kun je dus bijvoorbeeld zeggen, nou, ik gooi een dobbelsteen en als ik 6 gooi, dan stapel ik een blokje op. Op die manier kun je het verzinnen, maar je kunt het ook op een hele andere manier doen. En dat is eigenlijk vanuit een verhaal. Dus bijvoorbeeld, ik ga huisjes bouwen op een eiland. Of ik ga Mars koloniseren. Of ik ga met een groep ridders een kasteel aanvallen. Wow. En op die manier kun je vanuit je eigen fantasie een heel spel bedenken. En dan komt er van later zelf wel bij van of ik er blokjes of dobbelstenen of kaartjes bij wil gebruiken. Oké, ik mag nog een keer gooien, want ik had een diamantje. Oh, je verzint je eigen regels. Heel goed. 2. 3. In welke stad staat de spelletjesmakersschool? Ja, die is er eigenlijk niet. Je moet gewoon vanuit jezelf spellen willen maken. En ik heb dat mijn hele leven ook gedaan. Ik kan je wel even wat laten zien. Ja? Wat ik als kind heb gemaakt bijvoorbeeld. Het is een spel Wow! gebaseerd op een bekend stratenspel. Ja, ik heb kaartjes gemaakt met instrumenten en je ziet het gewoon opgeplakt. Het ziet er wel goed uit voor een zelfgemaakt spel. Voor een spel van een kind, zeker. Ja. Maar inmiddels wilde ik wel wat beter. En dat zit hem vooral in dat je ook kijkt hoe kan een spel beter worden. Dat er meer strategie in komt. Dus dat je zelf slim moet nadenken om te kunnen winnen. Ja, en het is ook heel belangrijk dat alle spelers tot het eind toe de kans hebben om te winnen. Want anders vindt niet iedereen het even leuk. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hoppa, weer een diamantje voor je doek. Wat is het mooiste spel wat jij hebt bedacht? Wow! Dat is hem. Dit is jouw zelfbedachte spel. Ja, ik heb het niet in mijn eentje gemaakt. We hebben het met een aantal mensen gemaakt. Maar het is echt mijn favoriete spel. Maar wat zit er allemaal in? Er zitten 2000 fiches in, 1200 van die kaarten. Je kunt het met 18 mensen spelen en het duurt 12 uur om het hele spel uit te spelen. 12 uur? 12 uur. Oh, dus dit doe je niet even snel op een zaterdagavond? Nee, dat heb je niet zomaar eventjes voor elkaar. Nou heb ik dus zelf ook een spelletje bedacht. Oh, leuk. Laat me zien. Dat is niet zo interessant als dit, maar... Dit is het Hoe word ik klokhuispresentator bordspel. En het werkt als volgt. Je moet met deze klokhuispionnetjes een hele moeilijke lange weg afleggen met allemaal opdrachten en vragen. En degene die dan als eerste bij deze klokhuisbokaal aankomt, die wordt klokhuispresentator. Ja, dat wil ik ook wel. Ja, maar dan heb ik dus altijd gewonnen, want daar ben ik al. Maar ja, als ik zo kijk, het lijkt best wel een beetje op ganzenbord. En dat is ook niet zo gek, want dat is natuurlijk al heel erg oud. Ik heb hier een replica van een steen die ze op Kreta hebben gevonden. En hiervan zeggen ze dat het misschien wel het oudste ganzenbord is wat er ooit gemaakt is. Oké, Dus ja, ik denk niet dat het wat gaat worden. leuk bedacht. Weinig kans.